Sabi sa siya Kasi ba? Sa din. Okay, jelle tuot een paar vragen willen, no? Maar waar gooit ze slim? Nee, kasi ja. Ze is slim. Twijfel. Kijk, eerste vraag. Eerste vraag. Worry. Wie is kalm? Een cowboy, no? Rij op vrijdag, zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Een cowboy. Hij zegt ja. Whoa, calm down, Jamal. Don't pull out the 9. Als je verkeerd is. Een cowboy, no? Hij rijdt op vrijdag, zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Okay, tweede vraag. What is a 3-letter word that starts with gaze? Waarom zeg je? What is a 3-letter word that starts with gaze? Als dat niet Kees. Nee, ik vind Kees. Gaze. Ik vind Dat is hele antwoorden. Gaze. Ik vind Kijk, derde vraag. Derde vraag. Je maakt 4 kennis, no? Zij is de eerste kan. Zij speelt schaak. De tweede kan speelt met een bal. Die derde kan speelt op je gras. Wat maak je vierde kan? Schaak, hij speelt aan schaak. Sam, wie is die vandaag? Samboes. Oké, voorzitter is slim. Kak slim. Oké, ik heb een paar vragen, joh. Eerste vraag. Een cowboy, no? Hij op vrijdag zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Hij rijdt weer op vrijdag. Wat is die peet zijn naam? Vrijdag. Oké. Tweede vraag. Sek. Wat is het 3-letter word that starts with gaze? Kar. Kom. Derde vraag. Je maakt 4 kunnen, no? Zij is de eerste kan. Zij speelt schaak. Die tweede kan speelt met die bal. Die derde kan speelt op je gras. Wat maak je vierde kan? Hier staan, ja. Zij speelt schaak. Nakane. Wat maak je eerste kan? Speel schaak. Hij kan niet alleen spelen. Zo ik kan samen maar. Zijn we zo vandaag? Nike. Oké, Nike, het is slim. Oké, het is dom. Hoort een paar vragen, Jona. Eerste vraag. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Dat is een makkelijke, jong. Zero Wedersen. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Dat is een makkelijke, jong. Kijk, tweede vraag. Wat is een 2-letter word, een 3-letter word that starts with gaze? Wat? A 3-letter word that starts with gaze. Nee, oké. Nou komt, derde vraag. Je maakt 4 kennis, no? Zij is de eerste kan. Zij speelt schaak. Die tweede kan speelt met een bal. En die derde kan speelt op je gras. Wat is die vierde? Wat maakt de vierde kan? Hij rijdt best wel bij. Samen is het vandaag? Oké, blok om. Oké, blok. Oh, het een paar vragen, Jona. Maar eerst het is slim. Hij is slim. Nice. Bij je slim. Oké. Wat mij mooi, no? Een cowboy, no? Hij op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe hier. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Sunday. Los maar even af. Tweede vraag. Wat is a 3-letter word that starts with gaze? Kees. Gaze. Dat is je antwoord. Gas. Dat is je antwoord. Ja. Oké, ze is hard verkeerd. Derde vraag. Je maakt 4 kennis, no? Zij is de eerste kan. Zij speelt schaak.
Die tweede kind speel met 'n bal. Die derde kind speel op die gras. Wat maak die vierde kind? Slaap. Dus hij zal alleen schaak spelen. Sami zo zie je vandaag? Saslun. Oké, Saslun, ze is slim. Nou, wat een paar vragen voor jou, no? Een cowboy, no? Hij op vrijdag zal daar naartoe. No? Hij slaapt toe daar hier. Hij rijdt voor jou op vrijdag huis toe. Wat is je peertje nou? Kameelpeer. Een cowboy, no? Hij op vrijdag zal daar naartoe. Hij slaapt toe daar hier. Hij rijdt voor jou op vrijdag huis toe. Wat is je peertje nou? Toe. Kijk toe hier vanaf. What's a 3-letter word that starts with gas? Weet wat? Gas. Nee, god, ik weet die, jong. Ja, dat is makkelijker. Ik weet die. Kijk hier vanaf. Jouw maat 4 kennis, no? Zij is één van hen. Zij speelt schaak, no? Die tweede één speelt met een bal. Die derde één speelt op het gras. Wat maakt die vierde één? Niks. De vierde één speelt schaak samen met de eerste één. We don't care. Let me tell you. We don't care. Niks. Sami zo zie je dan. Kiara. Oké, Kiara. Het is slim. Ik weet niet. Niet zo, nee. Nou, wat een paar vragen voor jou, no? Eerste vraag. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. No? Hij slaapt toe daar hier. Hij rijdt voor jou op vrijdag huis toe. Wat is die peertje nou? Als je peer betrokken is, dan is het een Op wat is een cowboy? Op een peert, moest, no? Nou ja. Een cowboy, no? Hij rijdt op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe daar hier. Die peer is nou eens vrijdag. Ja. Sorry. Tweede vraag. What is a 3-letter word that starts with gas? A 3-letter word that starts with gas. Kees. Gas. Nou, wat is het dan? Starts with gas. Nee, ik weet niet. Skip is een kar, man. Skip. Jouw maat 4 kinders, no? Zij is de eerste kind. Zij speelt schaak, no? Die tweede kind speelt met een bal. Die derde kind speelt op het gras. Wat maakt je vierde kind? Waarom zeggen we ja? Jouw maat 4 kinders, no? Zij is de eerste kind. Zij speelt schaak. Die tweede kind speelt met die bal. En die derde kind speelt op het gras. Wat maakt je vierde kind? Ik weet niet. Dat is makkelijk. Wat maakt hij? Maakt niks? Hij maakt niks? Hij speelt samen met jou schaak. We don't care. Let me tell you. We don't care. Samen zo zie je dag. Zaterdag. Kylie. Oké, jullie twee. Dat is heel slim. Ik weet die. Dat is niet slim, man. Want zij weet het. Oké, ik heb een paar vragen voor jullie, no? Nou, hoor voor mij mooi. Een cowboy, no? Hij rijdt op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe daar hier. Hij rijdt voor jou op vrijdag. Huis toe. Wat is die peertje nou? Die peer. Wat? Hoe de fuck hij toen weer hij was laat mij op vrijdag. Oké, we gaan over jou vragen. Een cowboy, ne? Rijdt op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe daar hier. Hij rijdt voor jou op vrijdag huis toe. Wat is die peertje nou? Vrijdag. Op vrijdag. Op vrijdag. Wat is die peertje nou? Op vrijdag. Op vrijdag. Doe hier een. What is a 3-letter word that starts with gas? Kees. Kees? What is a 3-letter word that starts with gas? Kees. Dat is een 3-letter woord. Huh? It starts with gas. Derde vraag. Je maakt 4 kinderen, no? Zij is de eerste kind. Zij speelt schaak, no?
Die tweede kind speel met die bal. En die derde kind speel op die gras. Wat maak die vierde kind? Waar vragen ze je? Jou ma het 4 kinderen, hè? Zij is die kind, die eerste kind. Nou, die eerste kind speelt skaak. Die tweede kind speelt met die bal. En die derde kind speelt op die gras. Wat maakt die vierde kind? Sammy, zo zie je dat? Ze hebben Amber. Oké, Amber, het is slim. Ik dank ze. Ah? Dank ze. Oké, ik heb een paar vragen, joh, no? Eerste vraag. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. No? Hij slaapt toe wie daar. Een cowboy. Een cowboy. Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe wie daar. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Wat? Doe wou? Nee, we gaan huis gaan. We gaan heel veel naar huis toe. Wacht. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. Een cowboy. Ja. Rij op vrijdag zal daar naartoe. Hij slaapt toe wie daar. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Nee, fuck, ik weet die. Wie zijn Ik kan niet uit. dan? Nee, maar een cowboy. Hij dan niet peert die. Een cowboy, rij op een peet. Nee, wat hij zei, hij peert die. Nou, wat maakt een cowboy aan? Wat is dan zijn naam? Wat is die peet zijn naam? Peert de naam. Los, hij tweede vraag. What's a 3-letter word that starts with gas? Wat? A 3-letter word that starts with gas. A 3-letter word that starts with Gas. gas, like gas or gas like gas. Gas station. A 3-letter word. That starts with gas. I don't know. Wat zijn het? Ik? Derde vraag. Nee, man. Derde vraag. Derde vraag. Jouw ma heeft 4 kinders, no? Bij mij is dit. Ja. Nou, zij is die eerste kind. Zij speelt skaak, no? Die tweede kind speelt met die bal. Die derde kind speelt op het gras. Wat maakt die vierde kind? Ze kunnen nog een barbecue met I don't think he will come back again. Wat maakt die vierde kind? Speelt zich in huis? Speelt zij met eerste kind skaak. Nee, zo zien we dat? Samsonai. Maitland. Oké, ze nee, meidje. Als je slim. Sikuma. Oké, met een paar vragen willen, no? Een cowboy. Rij op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe wie daar. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Een cowboy, of wat? Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Een cowboy, no? Rij op vrijdag. Op vrijdag. Zal daar naartoe. Hij slaapt toe wie daar. Hij rijdt weer op vrijdag huis toe. Wat is die peet zijn naam? Doe dat. Oké, doe dat in. What is a 3-letter word? It starts with gas. Ik weet die. Energy. I wish I did a real thing. Proper. What's the 3-letter word? It starts with gas. Gas station. Gas? Gas. Wat is het? Dat is verkeerd. Derde vraag. Nou, ma heeft 4 kinders, no? Zij is de eerste kind. Zij speelt skaak. Die tweede kind speelt met een bal. En die derde kind speelt op het gras. Dat maakt die vierde kind. Ik zat bij de huis. Vragen we je oor? Jouw ma heeft 4 kinders. Zij is de eerste kind, no? Zij speelt skaak. Die tweede kind speelt met een bal. En die derde kind speelt op het gras. Wat maakt die vierde kind? Ik weet die. Hallo. Zij zal alleen skaak spelen.